Ja, ja. Hier gaat hij al. We lopen wel gewoon allemaal daarmee. Ja, godverdomme. Luc staat er wel in, hè? Gaat wel hard. Dus even kijken. Leuk.
dik hè. Daar is staan. Hoppa! Die staat in de fik. Komt-ie. Oh, hoppa! Kijk. Even in de gaten houden daar. Hij staat met de... Hoppa. Gewoon even lang blijven staan, weet je wel. Ja. Ja, gaan we verschillende losse stukken. Gek! Zo hoort dat. Haha, dit hem niet. Zo zijn ze, jongen. Ja, gek, hè? Hoppa.